En we beginnen natuurlijk met het voorstellen van het team van Budé, BFC uit Dagen. En met nummer 1, geef ze allemaal een flink applaus voor wie staat ons? Nummer 12, Daido Nagoya. Nummer 2, Harold Nusser. Nummer 3, Harold Nusser. Nummer 4, ervoor. Nummer 5, nummer 6, heren. Nummer 7, is helaas geblesseerd, maar toch. Nummer 8, nemen. Nummer 9, Harold Nusser. Nummer 10, Dagen. Nummer 11, uiterst. Nummer 17, Dagen. Nummer 19, wedstrijd. Nummer 20, nummer 23, Christian Peters. En nummer 24, de ploeg Haren. Deze mannen worden de tijd aangekregen door de heer Harold Nusser en zijn technische team. En dan gaan we naar het team van Daido Steel Nagoya. Hou nu vast aan de banken, want daar gaan we. Met nummer 1, Kei Rabita. Nummer 2, Katsuaki Matsubayashi. Nummer 4, Makoto Suematsu. Nummer 5, Yuji Okada. Nummer 6, Koichi Tomita. Nummer 7, Takashi Jimiki. Nummer 10, Hidenori Kishikawa. Nummer 11, Shuichi Wata. Nummer 13, Limburgse. En die is uit Zuid-Korea. Als u denkt, het ziet er anders uit, dat klopt, hij is uit Zuid-Korea, niet uit Japan. Dan krijgen we nummer 14, Hideaki Shinichiwa. Nummer 15, Takashi Yamashiro. Nummer 16, Naoki Hitachi. En nummer 20, u ziet er meteen natuurlijk uit Zuid-Korea, Pedro. En nummer 21, Shichi Matsunaka. Nummer 22, Kenta Tokugawa. En de trainer is de heer Hiroyuki Shimizu. En nog een trainer, Chobun Dun. En Tomoaki Kawase. Dames en heren, namens de organisatie wens ik u hele fijne wedstrijd. En ik hoop dat ik de naam... Deze wedstrijd komt op nummer 20, Datum. Oh, dat gaat wel goed. Vanaf 7 meter was dat raar. Nummer 17, Mike Orning.
En ook in de tegenkaart voor speler van Budé BFC van 9, tweede. Mooi doelpunt van nummer 19, voor deze windmaker. Handbal. Oh, wacht, moet wel mee gaan. Een mooie redding van nummer 1, Kei Opita. En heel mooi achterop aangespeeld, de nummer 6 van Daido. En die wordt 4-2 door de nummer 6, Kei Opita. Wie is de camera? Voor mij? Ja. Oh. Dan maak ik eens even verder uit. Ja. Gaat heel snel heen en weer. Ja, ik heb die skate van de Je bent weer naar de kop. Ik ben scheidsrechter geleden. Goed thuis!
Japanen tussen gaan af. We hebben wel kansen. Ze hebben een kans. Ze zijn niet zo geweldig goed. Maar voordeel is ze blijven maar gaan, dat is het voordeel. Nice. Dat is goed gezien. Nee, ze schieten niet hard, maar ze schieten heel zuiver. Dat had ik niet wat dat zo. Afstandsschoten waren meestal redelijk zuiver. Goed! Snelle Japanse beweging, stoot die 4-3. Nummer 17, Ja, maar dat was wel een gat, hè? Dat was wel eigenlijk niet in je graad. Op die manier heeft de BFC daar ook een heel mooi doel. Maar die Oekraïners waren, wat ik heb gehoord, eigenlijk een paar maanden te boord. What the fuck? Zijn er nog steeds gebleven, die Japanen? Als jij nu een storing, denk ik, hoe zit je hoe die laatste spelen? Ja, op het randje. En de stand van 5-3 in voordeel van Daido Nagoya. Door nummer 21, Shinji Matsunaga. Heel mooi gedaan, meteen in de tegenaanval. Nummer 19, door 5-4, geven. Laatste tel. Het heeft soms mee te gaan met film. Wat links! Maar die keeper is nog best lang eigenlijk als je kijkt, als hij in het doel staat. Ja, die Japanners, die keepers zijn de langste van allemaal, behalve die 16 kleine. Ja. Dat zijn twee lange keepers. Rennen! Dat op zijn been naar Goed! Ze doen winnen, het winnen van de Dingse, van Winnand. In de tegenaanval, dat is echt PSV. Ja, morgen. De wordt gewerkt en een heel mooi open. Nummer 4, Rob Comor. klopt helemaal niks van die nummering hier. Zeg je? 12 uur tegen Veenhal geleden.
Ik had niet eens overzien. Zonde. Maar dat wordt een sweaty chat. Ja, Gek van het pudding. Wat ben je tweeën? Maar ik heb het geslagen aan, maar we dingen inderdaad in de pas mee. We zijn dus gebleven dat de ene had het volgen. Dan tegen VNL in, maar hoppa. BFC behoorlijk uitgespeeld. En daarom VNL die gewoon nog bijbleven, maar in de tweede helft moesten ze afhaken op de speel gewoon niet bij kwamen. Dat is wel mooi. Dat is echt zo. Een mooie snelle schijnbeweging en Eindstand op 7-7. De nummer 20, Budé. Dat is zo'n schuurplaats natuurlijk al. Broers, die schuurplaats in de knieën. Hij is in niks, maar... Nee, maar we zijn ook goed. We zaten in de goede hoek. Oh, we hebben ook erin. Goed thuis! Doorgaan dan mij. Huh? Maar dat van Budé. Ik kon hem niet vangen, hij was te hoog gevallen. Hij had dan ook zo moeten springen en dan moet hij springen. Mooi. Hier gaat voor speler van Daido, dag nummer 20, P12. En de nummer 4 van BFC wordt in glas over de goede zeebank wordt gestaan door Rob Bommel.
Ja, dat is een bier in de Chinees. Kom Thijs! We hebben weer een gelijkstand, 8-8, door de nummer 14, Hideaki Chichivicha. Steeds zo. De stand door 10 door de 10 vanaf 10 meter, 7 meter. Hidenori Kishikawa. Tijdspel. Je moest wel. Dat is afgesloten. Je moest binnen 3 bal sturen. Naar de kant is de stand, hij had nog niet gescoord, dat is de 13. Lee Jae-woo.
Een kaart voor het team van Daido Steel Nagoya, nummer 15. Takashi Yamashiro. En heel goed opgedaan aan de standwoord 11-9 door Yuri Periods. Meer hadden we meer gewonnen. Goed thuis! Met een hele mooie aanloop en een snel doelpunt wordt de stand 11-10 door nummer 4, Rob Kool. Niet loslaten, dat is wel vanzelf. Ja, Dat is een vastheld. Ja, we in het wilde het team aanmoedigen, dan heet dat Daido Gambale. En die moet die. Er zijn een paar maar die paal zetten. ja. Maar daarnaast. Die zit ernaast. Ga gewoon op het geluid af. Nee. Heeft hij gemaakt? Ja. Heeft hij gewoon opgeladen? Ik heb geen idee wat hij ermee gedaan heeft. Hij doet het weer. Oh. Hij heeft hem gemoeid. Je kan de achter niet meer uithalen. Opgeladen. Hij kan vanaf uit de afzien. Maar je kan hem gewoon zeker. Maar we hebben weer een gelijke stand. Naar de bellen. Schitterend doelpunt ten tweede. Yuri Periods. Henk Jan Smit. Oh nee, dat is er niet. Ja, misschien wel de X-Factor. Erik, dat is al lang nog aan. Wat ben je wat ik gedaan heb? Zullen we eerst het slechte bericht maar doen? Nummer 10 van het Japanse team heeft 2 minuten tijdschap en het gaat over Hidenori Kishiwa. En dan het mooie nieuws, we staan op voorsprong. Budé BFC staat op voorsprong. Dat moet ook doen, van nummer 6. Erik Olsen. En dat is de volgende tegenwoordig. Ja, op 12 is de stand van nummer 13, Takashi Yamashiro. Als we nu maar niet zo'n normale BFC team, dan hadden we het begin hebben. Hoop ik niet. De rolte die niet meer die. Als ik dat... Op links! Oh, dat draaien. Ja, voor een favoriete team gerust aan, dat mag inmiddels na bijna Wordt op boos, gaat niet goed. ruim 25 minuten. Ah, heel te Dus snel. nog 5 minuten in de eerste helft. Oh, kom hier. We hebben alleen niet gekeken of er nog steeds een puntje oversteekt. Kom op, BFC! Of ze nog steeds, als keeper de bal heeft. In VNL dingen ze altijd zo de hand opsteken, weet je wel, maar niet van de ballen. Dat is één bal. Ja, deze wereldeditie mogen we spreken van een wereldklasse. 13-12 komen ze op voorsprong. Daido Steel Nagoya door de nummer 4. We gaan door Suriname. Zo, voor de volgende rust worden we staan in wereldgoal. 13-15. Zijn vierde van deze wedstrijd.
laatste raad. Ja. Whatever, wherever. Whatever. Go be. The future for you. The future's not ours. Not ours to see. Daido, nummer 10, Kishkawa. Kom op, BFC! Walking on the street, Niet schoppen tegen mijn ding, hè? Nee. oh, ik statuut om uit te schoppen. Een statief, sorry. Goed tijd! Nice! Mee erin. Morgen mee. Goed tijd! Oh! Had hem. Ja, hij had hem. En zo vlak voor rust. Bootje stand 15-14, dominant en Ejewo. Laatste weer bij. Ja. Door! Yes! Mooi! Tweede van deze wedstrijd, nummer 6, heren, en we krijgen de eerste Japanse. Door de nummer 3, Harold Nusser. Moeilijk om met name te Marspie. Marspie? Huh? Hoe is Marspie? Weet niet. Vorige wedstrijd. Niet zo'n pies gezet, hè? Daar zitten er ook een paar. Ja, niet zo'n pies dat je vorige week hebben we links. Ja, maar dan komen. Dus die telt niet. Ja, maar ik... Zullen we dat tegen de spuitjes aanstampen? En ze laten gewoon geen gras op de gooien, meteen in de tegenaanval. Nummer 19, Roger Windraken, 16-17. 16-17. En met deze mooie bal. Op de stand 91-82. Het voordeel van weer tegen de Mos. En wat voor een wedstrijd zit jij, Ralf? Was net op de radio. Oh, Weer tegen de Mos. Basketbal. oké.
nummer 22, Kawa. Kom op, BFC! Zo moet je naar de bal bewegen. Hey. Zo moet je naar de bal bewegen. Houd hem, houd hem, houd hem! 17 worden door zijn tweede doelpunt van deze wedstrijd. Nummer 15, Japanse. Stamp overal aan de weet hij dat ding weer. Dat moet je niet doen. Zo jongens, er wordt file. Bukken! Zijn op het beeld. Oh, file. Oh. Oh afvraag nut. Goed, rennen! Hartstikke mooi voor een snelle break van de nummer 2 van BFC. Jullie Ja, ruimte even die Japanners bij. Hij ook de sammal in de vat. En dan was weer een lesje hoe spelen in Senegal aan. Heel mooi doelpunt. 19-8 door de nummer 22, Menta Tokoa. Kan goud lokje ook niks aan doen. Grijs lokje. Goed thuis! Nice! Op rechts! Hij zat! Hij zat! Allereerst wordt het natuurlijk 19-19 en dat doelpunt kwam op naam van nummer 8. Martijn Meijer. Gewoon met die eieren. Oeh, die wil ik ook kunnen doen, dat vind ik wel leuk. Goed Juri! Goed!
flesje, hoe spelen die cirkel aan? 1920 in het voordeel van Budé BC. Het zijn 5 doelpunten voor deze wedstrijd. Nummer 4. Rob Bommel. Yeah, baby. Goed gedaan! Spelen, spelen! Goed lijf! Ik ben natuurlijk bezig met de wedstrijd. Hij zit daar, vogel op! En lopen, lopen, lopen! Rob moet hard. Buiten! Ah, jongens. Rob ligt helemaal vooruit. Dat is een dingetje. Van een Rob moet. Nee, maar eerder naar, ja, ook naar dingen. Je bent veel eerder naar Mengel moeten gaan. Ja, dat komt. Het is makkelijk dat die Japanners ook zo wel de bal uitgooien. Ja, alweer. We kunnen hier echt de bal vast, moet ik zeggen. En gelijk wordt beter. Ja, ze zijn moe, hè. Ze zijn moe. Dat kan niet. Dat kan niet, hè. Ja, maar dat je pepers met een potje doen, dan red ik weer. Die is allemaal bij een paar potjes. Toen zijn ze bij de Chinese muur gereden. Lijkt wel het Japan, hè? Er is een heerlijke, snelle Japanse break door de nummer 4 mooi afgerond. Nagoya. Wel een beetje cadeautje. Dit is wel eens een keer maar dat is geweest. En zojuist 2 minuten tijdstraf voor speler van Daido nummer 22. Kenta Tokugawa.
We hebben een hele snelle beweging in deze stand voor 21. De nummer 8. De stand is 22-21 geworden. Vanaf 7 meter was dat haar Matsunaga. Goed! Ah! Terug! Zo, rustig. Goed, Jury! Mooi. Zou dat vingertippenwerk was het? Ja. Ik hoorde het wel hoor. Dat was goed. Dat is van mijn beurs af. Dat is van mijn beurs. Oh. Yes! Wat lopen! Ik ken de laatste Coluccia. Vaak ook, ja, dat is vaak ook een schijnbeweging zo. Van jullie is het time-out uit stand 4 goal. Kom op, BFC! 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 door de nummer 2. Aan de baan over Katsuaki Matsubayashi.
komt en Fruit van Beaumont, kun je 6 doelpunten scoren in deze wedstrijd. Nummer 4, Rob Beaumont brengt stand op 26-23. Thuis vasthouden! 27-23 door de nummer 4, Makoto Sorimatsu. Ik weet niet wat dat betekent, maar we zal een Chaka doen. Yes! Rotterdam, brengt stand op 27-24. Thuis, hou vol! Moet 2 maken. Chaka! Ja, en gewoon weer zo'n Japanse werkvoer in de zon hoofd. Come on, BFC! 20-24 en zich bij de doelpunt van deze wedstrijd, nummer 4, Makoto Sorimatsu. Natuurlijk zo'n bijvoer in den huis, de nummer 9, Tom Wismans, en stond op 28-25. Go mensen! Matthijs! Ze spelen veel breder op de ringen. Ja, soepel was gewend, Silicon.
Makoto Suematsu. Weer passen. Dat zijn de doelpunten voor deze wedstrijd bij Eindstand. 29-26. Gaat er nog maar eens even goed voor zitten. Nummer 6, Eeuwse. Sectie omhoog. Mooi, Thijs! Kijk, dan moeten we hier een keer nemen. Lang. Mooiste van vlak. Hoe lang? Zo'n afstand van Dat is een plasje en één keer praten de bank over. Dan blijft het. Ja, de nummer 4, deze Japanse heren zijn al los in de tweede helft. Zijn zevende doelpunt. Eindstand op 30-26. Katsuaki. Sorry, vanaf hier. Makoto Suematsu. Ja, het heet hem zo ook handen moet. We gaan nog even een hele 5 minuten te spelen. Brengt het verschil terug naar 3 punten achterstand. Zijn achtste doelpunt voor deze wedstrijd, nummer 4. Kom BFC! Kom op, BFC! Ik heb het niet aan hem. Ik heb niet aan.
Foto Surematsu. Ja, u dacht aan Japanse snelwagen, maar wij hebben er ook eentje, nummer 4. Zijn 9 doelpunten voor deze wedstrijd. 31-28. Rob Bommel! Eindstand op 28. Ik denk dat ze dan allebei heel duidelijk verdiend hebben. Is dat geen penalty? Ik ging dadelijk even door de schön in. Oh? Dat is ook verkeerd, want bij ons zat het dus niet als net zo aan. En zo dadelijk gaat de prijs voor de man of the match uitgereikt worden door de Toon Belgaard. U wordt allemaal bekend hier in zitten als coach, trainer en oud-speler. En natuurlijk ook deze prijs die is aangeboden door de firma Competitie. En voor de prijs die gaat naar de boot. Met 9 nachten op de schouder. Dit komt zo. Nummer 4. Ja, het is eigenlijk groter natuurlijk, maar waar is hij? Dames en heren, de prijs voor de man of the match. Ja, die gaat naar Budé. De man met 9 doelpunten. Nummer 4. En voor de editie dan afscheid van u nemen. En natuurlijk allereerst ook een goed applaus voor de hele scheidsrechters.